Yes, dit is am weg naar Schtrucklaunt. Zoals je zien kan, dat heeft zeer gesneed. Ik weet niet van als we nächste week worden door kan aankomen. We worden proeven, de grader, die kon niet meer, de is niet meer abgefahren. So we worden moeten te fout zijn bij Schtrucklaunt te komen en dan trekken zijn op te starten, aber we moeten den Weg toch wel zelfs opmerken.